Aukje Huisman wen het nou met Hamon in Zaandam, maar groeide als Vamkoop in Friesland. Haar familie ging naar de Tweede Wereldoorlog naar Noord-Holland af voor werk. Ze kochten dit lietse arbeidershoeske van begin 20e eeuw als vakantiehoeske. Streekje met arbeidershoeskes wordt in de volksmond wel de lange jammer neemt. Allemaal armoede, vanzelf jammer en klagen. En ja, dat is wel... Van vroeger gaven de mensen elkaar al een rare naam. Maar een straatje werd ook soms vernoemd. Oh, die lui hebben het allemaal slecht. En nou, dat was inderdaad de lange jammer. werd het de lange jammer genoemd. Maar ja, de echte Witmassenbers vonden dat een beetje beledigend. Nee, mijn tante niet woonde hier. Zij gebruikten dat woord niet zoveel. En dan zeiden wij dat wel eens, maar nee, dat werd niet in dank afgenomen. Je hebt iets weer dus een soort verdriet en jermoede. Dat geldt was net voor Henk en Aukje, dit jaar prachtige tijden beleven ha. De kinders, ook toen het nog van heid was, met de kinderen hierheen en dan boven slapen met z'n allen. En toen we wat groter werden, met de kinders groter, hebben we heel veel surft op het dik hier en bij Makkum. Want bij Makkum waren wij de eersten die surfplanken hadden. En die hadden we zelf gemaakt, dus we hadden heel veel bekieks vanzelf. Dus ja, we hebben hier wel een hoop willen gehad. Het is maar een lietshoeske. Het is dan ik dreig van te stellen dat je het iets grote huishouden zien wennen. Uit de verhalen hoort dat hier wel 8 of 11 kinders hierboven sliepen. En dan beneden in de bed steeg ook nog een kleine erbij. En dan waren ze aan het gekjagen met de buren. Die waren natuurlijk, daar hadden ze ook een vracht kinders. En dan was het niet net te schrik als nou dat er een muurke tussen zit. Maar dat was nog allemaal een beetje van het open schotwerk. Latwerk. Van het latwerk. En dan waren die kinders altijd maar aan het gekjagen vanzelf, wat begrijpelijk is. Henk en Aukje waren zelfs te oud om het hoeske te onderhouden. Ze zouden het graag onder bijen, Jan, maar dat mag net van de gemeente. Het huis moet in de toekomst alleen nog maar permanent bewennen worden en dat is een probleem. Daarom zit er nou een tekeerboert op het ruut. Misschien als we het niet kwijtraken, nou ja, dat is dan wel jammer. Maar ja, hindert niks. We komen hier even goed graag hoor. Dus ja. dan ben we in september weer present.